vrolijk. Weet je dat? Ja, is het, Ja, lekker lucht hier. Juist, hè. Keetjes, keetjes. Spannend hier dit. Is veel. Nou. Komt ie hoor. Ja, daar komt hij. Gaat snel. Ja, waar gaat hij weer? Nou, even janken met z'n allen. Zo! Ja, Nou, dit zijn de vlammen. Oh. Ik links bij je camera wel. Ja, zo. Zo. Maar het is wel aardig aan elkaar hè? Ja, zeker. Zo. Hij waarschuwing, man, pleur op. Dat ding zegt waarschuwing. Zo! Hey, zo. Ja, hij valt aan elkaar. Tyfus. Hey, die lens, man. Ja, dit is pittig eten. Ja, zeker. Zo. Ja, hij valt nou aan elkaar. Nou, dat is een crème aan. Dus, hoppa. Nou, Zo, die gaat wel heel snel uit. Lekker hoor. Ja. Mañana tengo el día libre entero, Vamos a mañana. Pretty good.
Oké, nou dat was hem. Later, Tyfus. Gaan we lekker janken met z'n allen.